Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er schade is door hoge golven aan de westkust. De meteorologische dienst van Curaçao heeft gisteren, maar ook voor vandaag, code geel afgegeven voor ruwe zee. Die is van kracht op de noord- en westkust. En de verwachte impact die op de verschillende stranden in het westelijk deel van Curaçao te zien was, bestond uit deining en sterke wind. En dat heeft geleid tot ruwe zee langs de kust. Dat veroorzaakte hoge golven en op Playa Piscador hebben daardoor enkele kleine boten schade opgelopen. Dus het gaat om flinke golven. De meteorologische dienst die laat weten dat het waarschuwingsbericht van ruwe zee ook vandaag nog aanhoudt tot het eind van de dag. Dieven te zien op camera. Dat bleek na een bericht dat er een diefstal was gepleegd. Dat gebeurde gisteren. Dinsdagochtend ontving de meldkamer van de politie een melding van een diefstal die had plaatsgevonden bij een bedrijf aan de Caracas Baaiweg. Bij aankomst bleek dat om 5:15 ochtends 4 personen de glazen deur hadden ingeslagen en het pand waren binnengedrongen. Op camerabeelden is te zien dat zij binnen minder dan 5 minuten een grote hoeveelheid goederen hebben weggenomen en vervolgens de locatie hebben verlaten. De politie heeft de aanwezigheid van de digitale dienst verzocht om deze beelden veilig te stellen, zodat het onderzoek in deze zaken kan worden voortgezet. Op die manier kan men erachter proberen te komen wie verantwoordelijk is voor deze snelle diefstal. Woordenstrijd, Cooper en Girigori. Het gaat om de minister van Financiën, Charles Cooper, en om de leider van de fractie van de PAR in het parlement, Quincy Girigori. Girigori heeft gezegd dat hij Cooper niet vertrouwt met de portemonnee van het land in zijn bezit. Hij vertrouwt dus de minister van Financiën niet. Daarop zei Cooper weer dat het dan wel heel hypocriet is dat Girigori wel de begroting heeft goedgekeurd in december en nu probeert te zeggen dat de minister niet te vertrouwen is. Dat is niet met elkaar, valt niet met elkaar te rijmen, aldus Cooper, die daarbij weer oprakelde dat onder de periode dat Girigori minister van Justitie was, er 600 kilo cocaïne is gestolen uit een politiebureau en daarom noemde hij hem Quincy 600 Kiligori. Girigori zelf heeft gereageerd dat het wel erg laag is van de minister om daarmee te beginnen. En dat geeft volgens hem ook aan dat er geen argumenten zijn om zijn woorden te bestrijden. Er is dus sprake van een woordenstrijd. Trailer zonder vergunning weggehaald. Dat is gisteren gebeurd. Dat heeft het projectteam Toezicht en Handhaving bekendgemaakt. Ze hebben een trailer zonder precario-vergunning verwijderd. Het was gestationeerd langs de carnavalsroute. Er was een melding over binnengekomen. Daarop had de eigenaar van de trailer te horen gekregen dat hij hem binnen 24 uur moest verwijderen. Dat gebeurde niet en daarom heeft het projectteam dat gedaan. Op kosten van de eigenaar is de trailer verwijderd. En dit geeft aan, volgens het projectteam, dat er streng wordt gecontroleerd en dat alleen mensen die daadwerkelijk een vergunning hebben een trailer langs de carnavalsroute mogen plaatsen. Akkoord tussen CTB en Blauwe Kruis. Er is een overeenkomst getekend tussen het Curaçao Tourism Board in samenwerking met de minister van Economische Ontwikkeling Roderick Middelhoff en Politour. Die hebben een overeenkomst ondertekend met de Koninklijke Nederlandse Vereniging Eerste Hulp bij Ongelukken Curaçao, het Blauwe Kruis, voor medische spoedeisende hulp op de stranden. Op die manier moet de responstijd in noodsituaties worden verbeterd. En daarmee wordt het veiligheidsniveau op de stranden, zowel voor toeristen als voor de lokale gemeenschap van Curaçao, verhoogd. Ongeluk op Kaya Nathan, dat gebeurde dinsdagavond. Toen kreeg de politie een melding dat er een pick-up en een busje frontaal met elkaar in botsing waren gekomen op de Kaya Nathan. De bestuurder van de pick-up en ook een kind dat bij hem in het voertuig zat, raakte gewond. Ambulancepersoneel heeft beide personen onderzocht en hen geadviseerd zich bij de huisartsenpost te laten nakijken. Beiden hadden een klap op het hoofd gekregen en hadden snijwonden. De forensische dienst was ter plaatse en heeft het ongeval geregistreerd. Jonathan Scope vrijdag voor de rechter. Dat heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt.
De bekende honkbal international Jonathan Scope moet vrijdag 6 februari verschijnen voor de rechtercommissaris. Hij zit sinds 29 januari vast op Curaçao. Op die dag werden huiszoekingen verricht in verschillende huizen op het eiland, waaronder dat van Scope. In totaal zijn er 9 mensen gearresteerd in een onderzoek naar illegaal wapenbezit. Daarnaast zijn vuurwapens, munitie, patronen en patroonhouders in beslag genomen. Alle 9 mensen zitten nog vast en Scope zou op de lijst staan van internationals die in maart met het Koninkrijksteam aantreden bij de World Baseball Classic. Die selectie wordt donderdag bekendgemaakt, maar vanwege de detentie van Scope is het onwaarschijnlijk dat hij bij de WBC aantreedt. Het Koninkrijksteam speelt vrijdag 6 maart het eerste groepsduel op de World Baseball Classic in Miami tegen Venezuela. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bosaki Kotadushi, ora boting e liberdade determina bo futuro. Na momento, como te sentibu claro para comprar um cas, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turnefloor e piscina para baja calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga bolsita via WhatsApp na 432 3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Mazeleninfectie op Bonaire, dat is bekendgemaakt door het Openbaar Lichaam Bonaire. Bij een buitenlandse persoon is mazelen vastgesteld bij aankomst op Bonaire. Deze persoon heeft de infectie buiten Bonaire opgelopen en is op 1 februari met een vrachtschip vanuit Aruba op Bonaire aangekomen. De persoon is onmiddellijk in het ziekenhuis opgenomen en de GGD Bonaire en Fondation Maria Dal hebben maatregelen genomen om verdere verspreiding van de ziekte te voorkomen. Zoals bekend is mazelen een zeer besmettelijke ziekte die wordt veroorzaakt door een virus. Vaak begint de ziekte met koorts, een ziek gevoel, verkoudheid, rode ogen en hoesten. Na 3 tot 7 dagen verschijnen er rode vlekken op de huid. Iedereen kan mazelen krijgen die de ziekte niet eerder heeft doorgemaakt en niet is ingeënt tegen mazelen. De situatie wordt zeer serieus genomen. Het aantal mensen dat op dit moment op Bonaire een verhoogd risico loopt, is volgens de GGD beperkt. Die mensen zijn geïdentificeerd en die worden in de gaten gehouden. Het gaat dus om mensen die contact hebben gehouden met de patiënt. Dan gaan we naar Sint Maarten toe, want veel auto's op Sint Maarten die ooit in beslag zijn genomen, worden niet opgehaald. Daarom heeft het Korps Politie Sint Maarten in samenwerking met het gerecht in eerste aanleg een gezamenlijk project gestart om het grote aantal voertuigen aan te pakken dat in de afgelopen jaren door de politie in beslag is genomen. Mensen moeten deze auto weer opkomen halen, anders worden ze vernietigd. Maar het is belangrijk dat er daadwerkelijk iets gebeurt, want de hoeveelheid in beslag genomen auto's neemt enorm toe. U ziet op de foto enkele van deze auto's. Volgens de autoriteiten op Sint Maarten moet wel kunnen worden bewezen dat die auto van die persoon is. En Stacia is solidair met Bonaire. Sint-Eustatius heeft de uitspraak van de rechter verwelkomd en staat solidair met Bonaire en Greenpeace. Dat zegt Stacia naar aanleiding van de uitspraak van de rechter in Den Haag, waarin dringende noodzaak wordt erkend van een sterkere bescherming van Bonaire en haar inwoners tegen de gevolgen van klimaatverandering. Dit vonnis bevestigt wat Caribische gemeenschappen al lange tijd ervaren. Onze eilanden bevinden zich in de frontlinie van klimaatverandering, terwijl zij niet altijd in gelijke mate profiteren van bescherming, infrastructuur en kansen, aldus Stacia. En dan gaan we naar internationaal nieuws.
Want er is een zaakgelastigde benoemd die Amerika vertegenwoordigt in Venezuela. Laura Dogu kijkt naar een fragment van een video die is uitgegeven. Me siento muy honrada de ejercer el cargo de encargada de negocios de los Estados Unidos para Venezuela. Fui embajadora en Honduras y también embajadora en Nicaragua. Y ahora el presidente Trump y el secretario Rubio me han confiado el cargo para liderar nuestra misión aquí en Caracas. Es un momento histórico para ambos países. Hierin zegt Laura Dogu, de onlangs benoemde zaakgelastigde voor Venezuela, dat er sprake is van een nieuw hoofdstuk in de betrekkingen tussen de twee landen. Ze noemt het een grote eer dat ze het vertrouwen heeft gekregen van minister Marco Rubio en president Trump. Ze was eerder ambassadeur in Nicaragua en Honduras. En zoals gezegd noemt ze het een historisch moment voor beide landen. Er is een plan met 3 fasen voor het Zuid-Amerikaanse land. Eerst het herstel van stabiliteit, gevolgd door economisch herstel. En tenslotte de overgang naar een vriendelijk, stabiel, welvarend en democratisch Venezuela. De toon tussen Amerika en Venezuela is compleet veranderd. De toon ook die deze zaakgelastigde aanhoudt is veel vriendschappelijker en veel meer gericht op opbouwen tussen een samenwerking tussen beide landen. Want vooral dat welvarende en democratische Venezuela is wat haar betreft belangrijk. Ze is zaakgelastigde en geen ambassadeur, omdat er wel sprake is van een diplomatieke missie. Maar die betrekkingen waren eigenlijk in 2019 al ten einde gekomen. Dus daarom, totdat er een volwaardige ambassadeur is, is zij de zaakgelastigde. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook het beste. Tot ziens. Dag.